Gaat Sam de bel? Zitten we net zo gezellig? Wie kan dat wezen? Oh, misschien is het Bep van hiernaast. Nou, als ik ergens geen zin in heb, is het in die wouwoltang. Laat ze opratten. Hallo, wie is daar? Oh ja, het is de vredespolitie voor controle. Kom leren, als ik ergens geen zin in heb, is het in die geitenbreiers. Hou je nou rustig, Henk. Je weet hoe ze zijn. Voor je het weet, pakken ze je op. Middag. Goedemiddag. Wij zijn van de vredespolitie. Wij komen even hier de aanwezige agressie meten. Nou, die zal u hier niet vinden hoor, meneer. Als er een gelukkig en vredig gezinnetje is hier in de straat, zijn wij het wel. Hé, Henkie Pankie? Nee, wat je zegt, moppie. Kijk eens aan. Wij zijn dus een rustig en niet agressief medemens. Heb ik dat goed gehoord? Ja, ik kan geen vlieg kwaad doen. Dat horen wij graag. Nooit eens een driftbuikje of een aanvalletje van moordlust. Nee. De laatste keer dat ik me opgewonden heb, was op mijn werk toen ze baksement op mijn poten gelazerd hebben. Gedeponeerd hebben. En wat doe jij toen? Wat dacht je? Ik heb die mafke, die collega met zijn strot gepakt en ik heb gezegd, wat jij? Goh, wat heb jij een mooi overhaal aan? Heel, heel fijn. De testapparatuur, corporaal. Nooit een kwaad woord tegen je vrouw als ze een vlek maakt op je pak? Nee. Kijk eens aan. Godverdomme, hoesje wijven! Henk! Doorgaan is helemaal mijn kleur! Oh ja, helemaal zijn kleur! Wat is hierop uw commentaar? Dank u, mevrouw. Dank u. En jij? Heb jij niet ergens iets van... Ik zou die twee lamzakken wel eens even de harses van hun romp willen scheiden? Vooruit! Zeg op! Wat denk je? Ik denk, het is december. In de mensen welbehagen. Laten we zacht zijn voor elkaar. Vrede op aarde. Oké. Voor deze keer zullen we het er dan maar bij laten. Maar volgende keer komen wij terug met 12 kickboxers en een vlammenwerper. Nog een vredige avond verder. Meneer. Mevrouw. Die zijn weg. Had ons mooie fikse boete kennen kosten. Hé, ze zijn weg. Nou, ken je even. Henk, je moet die agressie niet opkroppen. Dat gaat in je darmen zitten. Yes. Ze zullen toch niet terugkomen? Oh, mijn god. Oh, godzijdank, nee.
Het is Bepma, gelukkig, het is Bepma. Dat Bep, oh, dat oom. Wat dat is waren ze weer bezig, hè? Oh, ik dacht ook, die mensen hebben een bloemetje verdiend. Oh. Hier, kijk eens voor jullie. Hoe vind je ze? Nou, doe maar, Henk, nou kan je ontploffen. Nou, hè, hoe vind je ze? Weet je wat ik van deze bloemenvent? Weet je wat ik van deze bloemenvent? Ja. Olé, hè? Olé. Ja, u had het natuurlijk al lang herkend, dames en heren, Jenny Arian. En Jenny is hier op mijn verzoek. Ze is net klaar met haar eigen programma, maar op mijn verzoek... samen met George Groot, waar je tijd mee hebt getoerd door het land. Neem je een aapje voor je mee. Komt ook bij de Vara op tv, hè? Ja, komt op tv. Wanneer? Weet je dat al? In het voorjaar. Nou, daar moet je dus nog even op wachten. Maar op mijn verzoek gaat Jenny een liedje zingen. Een prachtig lied waarvan de tekst van Ischa Meijer is en de muziek van Frits Lambrechts. Ja. Uit een van je vorige, je eerste programma? Ja, eerste Gescheiden Vrouw op Oorlogspad. Vind ik zo'n mooi lied nog altijd. Ik heb het al 1000 keer gehoord. Jenny gaat het nu zingen, begeleid door Martin van Dijk. Naar je piano. Als vrienden. Een slippertje in Leningrad, een wipje in Berlijn. Wat hebben we lol gehad toen we deden in de trein. Waar werd oprechter trouw, is iets van toen en niet van nou. We gaan als vrienden uit elkaar, geen plicht, geen toekomst, geen verleden. Toch gaan we vriendelijk uit elkaar, voor ons telde alleen het heden. Een vluggertje in het portiek, wat handwerk tussendoor. Wat koop je voor moreel geziek? De wereld gaat toch eens teloor. Want werd oprechte trouw niet vaak een hel voor man en vrouw. We gaan als vrienden uit elkaar. Geen plicht, geen toekomst, geen verleden. Toch gaan we vriendelijk uit elkaar, voor ons telde alleen het heden. Amour perdu in Leningrad, wat huilen in Berlijn. Wat hebben we het goed gehad. Adieu, mijn lief, daar komt de trein. Toch was oprechte trouw wel iets geweest voor mij en jou. We gaan als vrienden uit elkaar. Geen plicht, geen toekomst en geen heden. Toch gaan we vriendelijk uit elkaar, voor ons telt nog alleen het verleden. Niks te veel gezegd, hè? Een prachtig lied. En we blijven nog even bij de muziek, dames en heren, want we gaan nu naar een stelletje Engelse artiesten. Die zijn al
meer dan 25 jaar bij elkaar. Robert. Ja? Robert. Ja? Jij vergeet iets heel belangrijks. O jee, wat dan? Ja. Vandaag, 18 december, ja, is het precies 171 jaar, 7 maanden en 3 dagen geleden dat Ludwig van Beethoven zijn rijbewijs haalde. Japans gedicht voor dik meisje. Hai, koe. Elke vogel doe ik na. Elke vogel doe ik na. 100 gulden, 100 gulden, ja, dat is ook onbegrijpelijk. De snip natuurlijk. Oh, de snip. Ja. Als je vindt jullie hier? Sorry, ik zocht jullie. Jongens, al, mag ik even weten, ja, wat is dit voor flauwe ongein? Ik bedoel, waarom komen jullie opeens allemaal hier staan? Wat is er aan de hand? Nou, we willen ze zo graag van dichtbij zien. Ja, ja. Wie? Ja. De Tremolo's! Oh, de Tremolo's! Waren de Tremolo's en dit was bijna fantastico. Dames en heren, als u genoten hebt, en dat hoop ik echt van harte, dan ligt dat zeker niet. Dan ligt dat zeker niet in de laatste plaats aan ons fantastico orkest onder leiding van Koos Mark. En aan het fantastico showballet. En aan onze gasten intro dans. Aan Lisbeth den Uyl, Jules Toisset, Martin Schimek, Ram van Leeuwen met zijn gevolg.
Jenny Arian en Martin van Dijk. De Tremolo's. Maya Boma. Joke Bruis. Karel van Herwijnen. Hans Leendertse. Alle NOB-medewerkers. En alle medewerkers van de Bussel. En natuurlijk alle kerstmannen. Want die zullen nog een hele hoop werk te verrichten hebben de komende tijd. Zijn we nog iemand vergeten? Ja, natuurlijk. Onze sponsor van vanavond, Candy Slim, want die kent er altijd, ook tijdens de kerst, echt lekker tussendoor. Ja, weet je wat mij van de week is overkomen? Nee. Nou, op een morgen werd er gebeld, hè. Nou ja, ik doe open, hè. Ja. Staat er een man op de stoep in hele oude kleren en die zegt, dame, zegt hij, sinds 1978 ben ik zonder werk. Mijn vrouw heeft mij verlaten en ik heb 4 kinderen in de leeftijd van 7 tot 13 jaar. Echt waar? Jazeker. En hij had ook nog de zorg voor zijn zieke moeder op zich genomen en voor 2 halfdemente tantes die niet in een bejaardentehuis mochten. Gaat ja. Hij zegt, dame, zegt, ik vind het vreselijk om op die manier het hoofd boven water te moeten houden, maar ik zou u vriendelijk willen vragen om een kleine financiële bijdrage. Ja, ik had geen stuiver in huis, want ik moest dan naar de bank. Maar ik zeg, nou, ik kan wel wat kleren voor u bij elkaar zoeken en ik heb nog het een en ander in de diepvries dat ik kan missen. Komt u even binnen. En toen zegt die man, ja, dan moet ik even mijn auto gaan verzetten, want ik sta dubbel geparkeerd. Toen zat ik afgelopen woensdag in de stad een kopje koffie te drinken. Zit er naast mijn man de krant te lezen. Terwijl er op zijn tafel een groot bord soep staat koud te worden. Hartstikke zonde natuurlijk. Die man had helemaal geen honger natuurlijk, begrijp je wat ik bedoel. Maar toen komt er een andere kerel binnen. Hè? Duidelijk een arme zwerver, dat zag je zo. En die gaat ongemerkt tegenover dat bord zitten en pakt het bord voorzichtig naar zich toe. En dat niet alleen. Hij pakt een lepel en begint gulzig te eten. En ik zie dat die andere kerel van achter zijn krant stiekem loert, maar zegt niks. Nou, die arme sloeper is bijna klaar met eten, zeg. Komt er ineens een heel vies zakkammetje op zijn lepel. Hij kijkt ernaar en braakt de hele handel terug in zijn bord. En toen, zegt die kerel, die andere kerel, dat is mij daarnet ook overkomen. Wat het is, je weet het niet. Ik weet het maar weer gauw vergeten. Alles wordt een crisis, zeker weet het niet. Toch, ja, toch, alles wat je hoort, alles wat je ziet. Weet je wat het is, weet je wat het is. Dames en heren, ik heb maar 3 wensen. Ik wens u een fantastico kerstfeest. Ik wens u een fantastico oud en nieuw. En ik wens dat u bij de tweede fantastico ergens in februari weer komt kijken bij de VARA op zondag. Fantastico! Ik hoor hoe je ademt, maar straks neem je afscheid van mij. Zo gaat het iedere zondagavond en niet bij ons alleen. Eén laatste kus nog, je stapt in je auto en dan is ons weekend voorbij. Zo gaat het iedere zondagavond. En niet bij ons alleen. Zul je voorzichtig rijden, dag en goede reis. Ik ben in gedachten bij je. Het is al geen zondag meer, het feest is alweer over.
is al haast geen zondag meer, maar hopelijk zie ik je weer. Ik heb alweer een prachtig plan, dus droom daar maar vast van. Het is al haast geen zondag meer, maar hopelijk zie ik je weer. Ik heb alweer een prachtig plan, dus droom daar maar vast van. Tot je uit het gezicht bent, de straat is verlaten en stil. Zo gaat het iedere zondagavond en niet bij ons alleen. Alles hetzelfde, maar jij bent verdwenen en dat is nou juist het verschil. Zo gaat het iedere zondagavond. En niet bij ons alleen. Zul je voorzichtig rijden, dag en een goede reis. Ik ben in gedachten bij. Het is al haast geen zondag meer, maar hopelijk zie ik je weer. Ik heb alweer een prachtig plan, dus droom daar maar vast van. Het is al haast geen zondag meer, maar hopelijk.